Wie zaait zal oogsten. Maar waarom zou je altijd naar de winkel gaan voor nieuwe zaden? Want Chantal? Ja, wie oogst kan ook weer zaaien. Ja, Ja. we kunnen het zelf doen. Ja, we gaan vandaag verschillende soorten planten de zaadjes van verzamelen. Zodat we dadelijk in het najaar en ook in het voorjaar weer zaad hebben om weer nieuwe planten te maken. Ja, hebben veel mensen dat besef dat ze het kunnen doen? Ik denk dat heel veel mensen het niet weten en eigenlijk de planten wegdoen net voordat ze er de zaden vanaf kunnen halen. Ja. Maar ik wil dus vandaag graag laten zien hoe we dat wel kunnen doen. Ja, dit is de Pennisetum, super mooi siergras. En je ziet het hier al, die heeft ook hele mooie zaden gevormd. Ik weet niet of jij wil knippen? Ja, waar moet ik knippen? Nou, natuurlijk wel een beetje mooi, dus knip hem maar hieronder eruit. Ja, hier zo? Ja. Hoppakee. Nou, mooi pluimpje. Ja. Hier hebben we de verbena ijzerhart. Je kent wel, er komen van die mooie paarse bloemen aan. Deze is nu bijna helemaal uitgebloeid, Ja. dus die mag je eruit knippen. Oké. Dit is de zonnehoed, ik denk dat de meesten hem wel kennen. Zolang die nog bloeit en nog kleur op de knoppen heeft, ja, dan is het te vroeg om te knippen. Maar op het moment dat die helemaal donker is en de bloemen helemaal weg zijn, dan is het moment om die te knippen. Oké. Ik heb niet alleen in de tuin geknipt, maar ik heb ook een beetje in de bermen gekeken. Dit is de wilde peen Ja. en dit is van de fluitenkruid. Beide krijgen grote witte schermbloemige bloemen. En dit zijn hele gemakkelijke bloemen om de zaden van te verzamelen. En die zijn dan wel leuk in plukboeketten. De zonnebloem. De zonnebloem. Bij de zonnebloem is het ook belangrijk om hem pas als hij helemaal is uitgebloeid te oogsten. En dan het liefst even op de kop weg te hangen, zodat hij mooi indroogt. Zo. Maak maar voorzichtig open, want de bloem is toch al weg. En hier Ah, zitten de bekende zaadjes. zonnebloemzaadjes. Ja, ja. Nou zeg. Ik heb niet gezegd dat het gemakkelijk is. Nou, ik heb papieren zakjes. Heb je die nu niet, ga het niet in een plastic zakje doen. Koffiefilterzakje kan ook, of net zoals papier. Of wikkel het eerst in een keukenrol. Dat gaan we daar met kleine zaadjes doen om ze gemakkelijker terug te vinden. En waarom niet een plastic zakje dan? Nou, een plastic zakje zorgt ervoor dat er geen lucht meer bij kan. En mocht er dan toch nog iets van vocht in zitten, dan is de kans op schimmel weer groter. En dan gaan de zaden het niet overleven. Ja. Nou, een mooie verzameling zonnebloemzaadjes. Niet vergeten wat erin zit. Zonnebloem. Oké. Nou, deze gaat wat gemakkelijker. Ze beginnen er al her en der af te vallen. Die zijn maar heel klein. Dus die doen we voorzichtig in een papiertje. Het is wel een gepriegel, hè? Nou, Je krijgt er veel voor terug. ja. Er zijn zaden die vinden het net zoals de voorjaarsbloembollen fijn dat er eerst een koude periode overheen gaat. Dat zijn? Dat is de fluitenkruid, Ja. en dat is de verbena ijzerhart en dat is hier de korenbloem. Dus er zijn 3 soortjes, daar gaan we de zaadjes nu een beetje van verzamelen en die gaan we alvast zaaien. Oké. En we doen dat gewoon mixen. Ja, fluitenkruid is een eenjarige en die bloeit in het voorjaar en de verbena gaat pas wat later in het jaar groeien en bloeien. Dus dat kun je heel mooi combineren. En dan hebben we hier nog de korenbloemetjes. Ja. Ja, het is inderdaad een priegelwerkje, maar ik vind het zo leuk als die zaadjes er dan uitkomen. Ja, ja, ja. We hebben geoogst, we hebben gedroogd thuis ook. Ja. En we hebben de zaadjes en nu gaan we Zaaien.